van je haar. Ik heb alles mogen zien, ik heb alles mogen doen. Als er geen nieuwe morgen komt, weet dat ik heb geleefd. Het lied van het leven, ik heb meer dan ik verdien. En nou hoor, want vandaag. Ik heb het
Het mag me drinken, ik heb niet over. Ik zie je komen, alles in mijn dromen. Maar van mij, van mij. Nou niet, voor het moment je nou niet. Als je mij niet ziet, dan weet je dat beter. Laat mij niet zo zwaar. Let's go.
Uit mijn hart. Ik heb het zelf geschreven. Het is een ode aan mijn moeder. Die normaal eigenlijk overal meegaat. Bij elk concert is ze geweest. Maar op dit moment ligt mijn moeder in het ziekenhuis. Heeft een hernia. Wordt er ook aan geopereerd volgende week. Maar dit liedje is vanavond heel speciaal. Omdat dat punt 1 over mijn eigen moeder gaat. Maar het gaat eigenlijk nog een klein stapje verder. Het gaat ook over mijn afkomst. Zoals jullie misschien wel weten ben ik geboren in een woonwagen. Ik ben er heel erg trots op. Ik heb de normen en waarden van mijn ouders meegekregen. Recht is recht en krom is krom. En daar sta ik dan ook voor. Dus dit is eigenlijk een ode aan wie ik ben. Van mijn kruin tot aan mijn teen. Woonwagen mama. Je brachte me tranen en leerde me lof. Je gaf me dat liefde als ik het even doe.
Ik hou van jou, maar wat wil jij?
je naar het onbekende land. Ah, dus wil ik goed. Ik ga de vrienden aan houden, alleen maar voor één zoen. Dus jij, je even aan. Ik hoop dat jij. Iedereen gewoon één grote familie. Maar dan sta ik hier op de middenstip en ik kan iedereen natuurlijk zien zitten. En dan begint mijn show en dan zie je toch nog wel een klein beetje onwennigheid. Want ik kan me voorstellen, je komt natuurlijk met je partner hier vanavond binnen. Heel nonchalant. Het eerste wat je doet is even garderobe jasje ophangen. Je pakt even een bakje koffie. Maar je besteedt geen aandacht aan iedereen, je besteedt alleen aandacht aan je vrouw of partner. Want het is Valentijnsdag vandaag. Dus je kijkt helemaal niet om. Je bent alleen maar met elkaar bezig. En dan kom je hier in de zaal zitten, heel dicht tegen je partner aan. En stiekem kijk je zo naast je, maar je durft je niet te bewegen. Want jij denkt, ja, ik ken die persoon helemaal niet. Maar ja, ik vind eigenlijk, op een avond als deze, dan moet je even kennis maken met elkaar. Kijk elkaar even aan. Misschien dat je wel denkt van, nou, ja meneer, kijk even naar een andere, ja, dat mag best wel. Maar wat een leuke ding, denk je dan. En we gaan er nog een tandje omhoog voeren, we gaan een tandje bijzetten. Pak elkaar ook even armen vast. Ja, even armen. Als je natuurlijk een jaloerse partner hebt, ja, dan zijn de rapen vanavond klaar als je thuis bent. Maar pak elkaar even vast. En nou is het heel belangrijk, voordat we überhaupt verder gaan met de show, dat je even een klein beetje zo gezellig. Leuk dat ik het even vanavond. Dat gevoel. Dus als iedereen elkaar armen naar beneden geeft, dan gaan we even een lekker ouderwets André de Jeugdbalsje doen. Kom nu maar in mijn armen.
er zijn altijd van die momenten in de show, daar kijk je dan stiekem even naar uit en dan denk je, goh, dat gaat heel erg leuk voor. En zo'n moment gaat er nu ook aankomen, want ik moet heel eerlijk zijn, dames en heren, ik heb heel wat mooie duetten mogen doen. De afgelopen jaren, als we terugkijken, echt met de meest mooie herinneringen. Denk even terug aan mijn duet met Groene Leeuwen in Gresias. Al mijn grote concerten in de Hooi heb ik heel veel artiesten daar mogen ontvangen. Denk ik allemaal een keer duet heb aan Paul de Leeuw. Noem ze allemaal maar op. Corrie Konings. Het mooiste blijft voor mij nog altijd de koningin van het levenslied met Marianne Weber. Want dat is toch wel een bepaald stuk in mijn leven wat ja, toch wel markeert. Ik bedoel, alle grenzen mogen verleden, Guinness Book of Records noteringen samen gehad. Daar ben ik echt ongelooflijk trots op. Maar ook op vanavond. Want vanavond wil ik eigenlijk iemand voorstellen waarvan ik echt oprecht vind dat zij de toekomst is voor het Nederlandstalige levenslied. Zij is nog jong, zij is nog fris, zij is fruitig. Zij is fruitig, zij is gezellig. En ik vind dat zij het levenslied vertegenwoordigt zoals geen ander. Ze is niet de koningin nog. Dat is Marianne Weber en dat zal ze nog heel lang blijven. Maar dit is wel de prinses van het levenslied. Dames en heren, een derde ovatie voor Sieneke. Goedenavond. Dat was dan meteen een aankondiging. Een aankondiging, ja, inderdaad. Hang u vast. Natuurlijk gaat ze straks ook nog een solo nummer doen. Maar wij gaan eerst vanavond jullie even een aantal hele mooie duetten zingen. En ik hoop eigenlijk dat jullie ze kunnen meezingen, want het is wel uit een hele bijzondere periode uit mijn periode. Leven heeft een doel bij jou.
laat het me weten. Ik kan nu niet meer wachten. Het is zo koud, eenzaam zijn nu al mijn nachten. Zeg waar je bent, toen laat het me weten. Dus ik vraag jullie eigenlijk allemaal om te komen staan. En dan denk zo meteen aan de pauze. En dan gaan we aan de tijd. Zullen ze zeker niet eens vragen? Ik tel maar mijn vriendin.
dat is afgedoos. En iedereen zit boos. Dat zou een glaasje wijn wel lekker zijn. Al de vrouw verlangen niet meer aan de stroom. Zitten in de bus en wachten op de sloot. Met bier en rond en wijn. Verdwijnt het schukkerij. Laat die lekker Ik ben vandaag in Horen geweest. En het was echt gezellig. Ja, wat een supergoed publiek. Maar dat is ook zo. Ja, eerlijk, echt waar. Nou, dames en heren, geef ze een keer een tender ovatie. Zie je dankjewel. Laat je horen, dames en heren, laat je horen. Nou, weet je, het lijkt me leuk om eens even te doen alsof wij vanavond... We zijn in Spanje. Olé! We zijn in Spanje. Ja, olé. Ik hoor het al eentje roepen, hoi. En het lijkt me leuk dat we dat ook allemaal straks even roepen. Ik gooi mijn arm omhoog en dan gooien we even massaal, even een klein handje, een klein beetje omhoog en dan roep je keihard, hoi. En dan even één keer uittesten of dat hier vanavond gaat lukken. 1, 2, 3. Hoi! Ja, ik bedoel met passie, met gevoel, met de vreugde. 1, 2, 3. Dit gevoel, dit hebben we nodig. We beginnen een klein beetje met zwaaien. Zie je mijn armen omhoog vliegen. Dan roepen we al weg. Kom op, let op. Hoi, hè? Hoi! Dat kan veel harder, veel harder. Some more.
hè? Je dacht, hij gaat... Hij gaat vliegen, dacht je. Ik zag het, je zat helemaal zo. Dat je dan eens aan mijn stage duiven. Dat doen ze wel eens, weer grote popconcerten. Dan gaan ze gewoon vanaf het podium duiven, ze even een soort duikvlucht. We kunnen het wel even uitproberen. Ik zal het maar niet doen. Maar dan krijg ik natuurlijk op mijn donder hierheen horen. En ik heb vandaag al op mijn donder gekregen, hè. Oh, niet te zuinig. Niet te zuinig. Oh, ik zag er gewoon sterretjes van. Maar ik zou namelijk de deuren geverfd hebben. En ik heb dat geprobeerd met blanke lak. Was er heel goed aan begonnen. Maar hele ochtend zagen wij het resultaat. En dat was niet goed. Maar in ieder geval, dat is allemaal privé-informatie. Maar het doet me wel blij denken aan het volgende nummer, want het heet een dag uit duizend dromen. Dus voor mij is dat ook vandaag een soort dag uit duizend dromen. Het is de dag van de liefde. En ik heb tegelijkertijd een klein beetje op mijn donder gekregen. Het is een beetje een dubbele dag, laat ik het zo zeggen. Maar het is wel een liedje waarvan ik echt zeker ben dat jullie het allemaal kunnen meepillen. Dus ik hoop dat jullie zo hard meezingen dat Ben Sanders, Dean Sanders, hoe heet de rest van de vrienden, dat ze ons allemaal even gaan horen. Dat ze horen van, hey, die Frans Bouwman is hier even goed bezig hierheen horen. Zijn we er klaar voor? We gaan het even lekker meepillen met Fransje. Marijn, gooi je er maar eens even in. Je nog zo graag iets willen zeggen, al zegt de woorden niet zo ver. Het is niets om het leven uit te leggen, al weet ik dat jij dit best voor de wereld. Wat zou ik zonder jou moeten beginnen? Jij die al je leven aan mij gaat, voor jou heb ik geen woorden te verzinnen. Dat zijn liefde in het leven bracht. Ik word voor ons een dag en duizend dromen. Jij en ik zijn bij elkaar gekomen. Samen zijn wij op de weg naar het geluk. Ik word voor ons een dag en duizend dromen. Ik ben toch nog goed. Door mijn lichaam stromen. Jij zet met mijn hele hart in vuur en vlam. Ik droom van die momenten die gaan komen. Die duren samen maken mij en man. Jij geeft me de liefde als jappen. Onzekerheid verdwijnt nu uit mijn hart. Ik hoop dat ik nooit meer verander. Elke dag is steeds een nieuwe start. Dit wordt voor ons de dag en laatste dromen. Jij en ik zijn bij elkaar gekomen. Samen zijn wij op de weg naar het geluk. Dit wordt voor ons de dag en laatste dromen. Ik ben toch nog goed. Come and make me.
Nou, dat is weer dik voor elkaar. Celebrations. Bounties, marsjes, Twixen. Crispy rolls. Dof. Ja, eigenlijk alles wat ik niet mag hebben. Ja, maar weet je wat zo leuk is? Mariska weet het ook niet. Dank u wel. En dan zeg ik ze, Ars, Frans, dat doe je voorzichtig. Kijk je waaruit achter de boksen langs in ieder geval. Klein applausje, dames en heren. En dan zeg ik, Mariska, heb je gehouden aan het dieet? Heb je het brood wat ik heb meegegeven? Heb je dat allemaal goed opgegeten? En de repen van de afvalvereniging. Ja. Ik heb zo'n jojo ding, zeg maar. En het ergste is, ik veroorzaak het zelf. Maar in ieder geval, dames en heren, ik vind het volgende nummer, dat is een nummer, daar mag je niet aan zwaaien. Je mag ook geen polonaise gaan lopen. Dit is nou zo'n nummer, als je dat hoort, dat is een van mijn favoriete liedjes trouwens. Als ik dat hoor, zelf hoor, dan verandert er gewoon iets in mij. Dan gaat het dit, hè. Dus ik helemaal in mijn eigen ei. En dan hoef je alleen maar lekker mee te klappen in het ritme, lekker in de sfeer zitten. Want dit is nou zo'n liedje, ja, dan moet je gewoon even lekker onderuit gezakt. Gewoon lekker, of lekker dansen, of wat je wil, maakt niet uit. Doe gewoon een ding, als het maar geen polonaise lopen is. Je weet het, er geen polonaise nou. Ik zie de zonnestraal, geloof het leven mij verwend. Ik wil je alles geven, wil alles voor je doen. De liefde is veel meer dan alleen maar een zoen. En van heel aan mij, ga met me mee naar de zevende hemel. Duizenden sterren stralen daar voor jou. Wij met z'n tweeën, onze droom. We'll be right back.
prachtige dames naast me, dames en heren. Ik heb ze nog niet voorgesteld, maar ze verdienen echt wel een groot applaus. Khadija en Lisa vanavond. Ja. En kijk eens even goed. Kijk eens even goed. Ze staan al dik een uur staan ze daar te brullen en te gillen. En hup, ze gaan ervoor. Met heel hart en ziel. En daarom hebben wij eigenlijk sinds kort, en dat is pas vanaf januari 2020, hebben wij in artiestenland een artiesten-arbo-wet. Wij moeten ook even aan onze rust denken tijdens een show. Dus wij hebben straks ook even zo'n momentje nodig. Wel even een bitterballetje naar binnen kunnen klappen. En even een bakje koffie kunnen drinken. Of een bakje thee. Maar goed, even een paar minuten dat we even helemaal tot onszelf kunnen komen. En dan kom ik straks, als ik een bitterbal of 5-6 op heb, dan kom ik weer helemaal fris. Dan kom ik weer terug hier in de zaal. Hè. Maar zo is het nog lang niet. Jullie kunnen straks ook even na de pauze, even zeg maar, of in de pauze even kijken wat er allemaal is. En dan straks ook even wezen inspecteren hier in de keuken. Nou, ik heb die vriezer opengetrokken. Kaasvleetjes, alles is veranderd. Dus het zit allemaal goed. Maar zover is het nog niet. We gaan eerst even, voordat het pauze is, gaan we even zorgen dat die calorietjes, mocht je nou straks toch even je vergrijpen aan een lekkere bitterbal. Gaan we eerst even zorgen dat we de calorieën alvast een klein beetje hebben verbrand. Dus we gaan even een ouderwetse, traditionele Frans Bouwerdijenkletser erin gooien. Daar gaan we. De mensen kijken wat er dan doorheen. En ga je meer dan twee keer op vakantie, dan zeggen ze dat je met schulden leent. En koopt de buurman weer een nieuwe Rolls Royce. Dan gaan de roddels vrolijk over de straat. De mensen staan te wijken om te weten waar ik je horen. Yeah.